overstap gemaakt van Honda naar Kawasaki. Ja, nieuw team. Ik zit nu bij het Harry Nolte, Harry Faas Kawasaki team. En ik heb het goed naar mijn zin daar. Ja, motors zijn goed. Ik zelf ben goede conditie, hard getraind. Weer terug in Brabant, dat is ook wel fijn. En het bevalt keigoed met het team. We zijn al, ik denk dat ik bijna anderhalf maand in Spanje heb gezeten. En daar heb ik bij mijn teammaat Sergi Notario in huis gezeten. Dus veel op het harde getraind. En naar de rand zijn we nog een week. En van tevoren ook trouwens dus twee keer een week naar Spanje geweest met heel het team. Ook met Magne erbij, Magne Klingsheim. Ja, en het teamgevoel is gewoon heel goed. Iedereen helpt elkaar om elkaar beter te maken. En het is gewoon, iedereen staat voor elkaar klaar, zeg maar. En dat is gewoon super. Ik ben meer conditie gaan doen, door de week, lopen, fietsen, veel gemountainbiked, zondagsmorgens en ja, veel motor gereden. De voorbereiding is eigenlijk heel goed tot nu toe. Afgelopen week een klein beetje ziek geweest, maar voelt nu alweer beter. Zoals altijd, fysieke training met Nedersen, dus en dat ziet er allemaal goed uit. Ik denk dit jaar wel iets meer op souplesse getraind. Omdat ik met de gewichten werd ik allemaal wat stijf van. Dus ik heb heel veel proberen op de motor te zitten en het voelt heel goed. Ja, ik heb al heel veel getwijfeld eigenlijk tussen 4-takt of 2-takt. En ik heb vroeger veel 2-takt gereden, 125, die voor Van der Laar toen nog die 2,5. En dat beviel altijd heel goed, maar ik wilde altijd naar de 4-takt doen zelf, omdat ik er meer zin in had en zo. Maar eigenlijk als ik 4-takt ging rijden, dan viel het weer allemaal tegen. Dan ging ik weer lomp rijden en al die wallen, die hoeken opzoeken en zo. En dan reed ik op mijn 2-takt en dat ging dan weer heel goed. Dus dan hebben we toch de keuze gemaakt om 2-takt te gaan rijden, ja. Ja, dat vind ik heel fijn, want toen ik het eigenlijk hoorde dat doorging met het team, was ik zelf ook heel blij, want ja, alles is heel goed geregeld, de motors zijn goed, alles eromheen, het klopt allemaal. Je wordt niet zo gepusht, het is gewoon veel plezier hebben in het rijden en dat pakt denk ik ook beter uit. Als je veel plezier hebt in het rijden, dan komt de snelheid eigenlijk vanzelf wel. Ja, 2007, ja, die vergeet ik nooit meer, die wedstrijd. Ik was eigenlijk ook nog gestopt geweest volgens mij daarvoor. Ik dacht ik ga stoppen met crossen en ik wou op stap, net zoals mijn vrienden. Toen toch maar een paar maanden van tevoren besloten dat ik weer terug ging rijden. En het ging allemaal eigenlijk vanzelf en toen kwam ik hier. En ik wist eigenlijk helemaal niet waar ik stond, want ik had niet echt wedstrijden daarvoor gereden. En toen tijdtraining snelste tijd en een seconde sneller. Dus ja, dat geeft dan zoveel vertrouwen. Ook de mindsets daarop die volgden, die waren, ik geloof 5 en 6. Ja, dat is een wedstrijd die ik nooit meer vergeet.